Gezichtstation. Met ogengroepes wordt het echt begon. Genitation. Och plan met de natuur als de bron. Of toch nee. Och plannen, wat ken het, wat boeit het? Het gaat toch maar en Gent gaat. Kom samen, wat ik denk dan. Ik wil genieten aan de Maas. Maas, Maas. Met mijn gezichtje naar de Maas. Maas, Maas. Laat het Gent toch doen het niet zoals Lom. Gewoon de Maas, Maas, Maas. Ik denk goed na en zeg dan. Willen we door horeca of willen we door toeristen? Willen we door duurzaamheid of kriegen we dat niet? Willen we door vastgoed of geeft dat overstruimen? Ik weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. Ik weet niet of dit plan bedoeld is voor dich en mij. Oh, en alsjeblieft, geef nou toe, we willen dit allebei. Dan toch de ooievaar, heeft ons baby's gegeven. Je weet dat ik heel geel wil, maar de kinderen niet leven. Nee, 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 mossa mi amor. We kennen niet ontkennen dat ze bij ons huurs. Ik wil en dat geen woord, als je samenwerkt komt het goed. Laat dat Gent toch. Gewoon de Maas, Maas, Maas. Ik denk goed na en zeg dan. Wordt het nou een tweestrijd, wie is door mee gebaat? Wordt het nou op Facebook of dan toch in het blad? Wordt het nou op deze manier, man, wat een chaos. Ik weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. De ene heeft een livestream en de ander een pleetje. De ene wil een bumpje en de ander een gaat. De ene wil het samen doen en de ander wil het los. Ik weet niet wat we doen door mij, maar grub is de klos. Och plannen, wat ken het, wat boeit het? Het gaat toch maar en Gent gaat. Kom samen, want ik denk dat ik wil genieten.